Hoeveel artiesten draaiden dit jaar op Reverse? Dus, mooi jongen, 20 of zo. 20. Wat is er nou beter dan één gigantische arena met een hele dikke stage, een lichtshow waar je u tegen zegt en de beste artiesten uit de hardere stijlen? Juist, dat zijn 2 gigantische arena's met 2 hele dikke stages, een dubbel aantal lichtshow en nog meer van de beste artiesten uit de hardere stijlen. En die vind je hier op Reverse. Power of perception. Reverse is het grootste indoor hardstyles evenement van België. En elk jaar heb je unieke, maar vooral hele toffe dingen op het programma staan. Zo kan er zomaar een podium uit het plafond komen zakken. Staan er altijd unieke acts onstage en vooral die intro shows. Die komen nog maar zelden tegen. Het is dan ook niet voor niks dat er zoveel liefhebbers naar het Sportpaleis in Antwerpen komen voor een van de grootste hardstyle evenementen uit de kalender. Hey, wat vinden jullie nou van Reverse? Nou, het is het eerste jaar dat we hier komen, maar tot nu toe ziet het er echt ook goed uit, dus we hebben hoge verwachtingen. Geweldig. Ja? Echt geweldig. Gewoon hoe de atmosfeer is daar elk jaar. Ik kom hier nu al voor de 4e jaar terug en de atmosfeer is, zoals je kan zien, echt gewoon geweldig. Elk jaar opnieuw. Iedereen is hier zo blij, er is amper ruzie. Dat is een ene gezellige sfeer, dat is echt geweldig. Iedereen heeft respect voor elkaar, dat is echt leuk. Ja, het is voor mij al elk jaar een vast feestje geworden, omdat ik zelf ook van België ben. Sinds 2014 al, dus het blijft gewoon een heel vet feest. En het thema is ook altijd heel leuk uitgewerkt. Wat heeft er dan voor gezorgd dat jullie naar Reverse zijn gegaan? Filmpjes van andere jaren en van vrienden die er naartoe zijn geweest. Het is super ziek. De line-up super dik, echt. Ik denk de line-up vooral. En, Ja, ook sowieso gewoon de liefde voor de muziek natuurlijk. Hey, ik ga jullie een aantal vragen stellen en die moeten jullie binnen 5 seconden beantwoorden. Hebben ze goed? Dan krijgen jullie van mij een aantal munten. Wat is het thema van Reverse dit jaar? Power of Perception. Ja. Power of Perception, ja. Power of Perception. Simon en ik hoor. Oké, lekker, lekker. Hoeveel artiesten draaiden dit jaar op Reverse? Dus, mooi jongen, 20 of zo. 20. 27. Heel specifiek, oké. Ik zou het niet weten, ik denk 40 of zo. Nee, 35. 35. Ding, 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 ding. Hey, die is lekker. Ja, dit is goede antwoord, goede antwoord. Hoeveel jaar bestaat Reverse dit jaar? 15. Ja. 15. 15 jaar. Hey. Wie is dit jaar verantwoordelijk voor het anthem? Dat is Hard Driver, Koen en de Tweakers. En die heten bij elkaar? De Elite. Ik weet dat niet. Wat? The Elite. The Elite. En die bestaan uit? Koen, Hardrijver En dat Vikas. Ja. Ja, lekker. Ja, dit is top, dit is top. Nou, dat zijn die munten. Die eerlijk verdiend. Jullie hebben die munten verdiend. Kijk eens. Alsjeblieft. Hey mannen, heel veel plezier vanavond, hè. Geniet ervan. This is a message to the hardstyle breed. Step aside because we are running with the Elite. Well, you just come off the main stage, literally. Yeah. How was it? It couldn't have gone better, I think, for the first official Elite set. Yeah. It was sick. Everything went smooth, how we planned it. Yeah. Really, really happy. It seems like you're all having like a strong connection with Reverse. Yeah. What makes this event so special? Well, it's Belgium's biggest harder styles festival, you know. So the thing is, the Reverse was one of the first really big ass hardstyle festivals in the world, I guess. And you know, 50 years, it's been a while, and the atmosphere, it's always good to come back, and it's my own country, and it's, I also think for all of us, like Reverse was the first big, right? The first big stage we had. And then 15 years later, we're still here, so... And look at you now, and first performance as the Elite. The Elite, is this a one-time thing, or are there more performances coming? Hopefully we will be doing way more of the Elite, because it's so much fun. When the 4 of us together in the studio, magic happens, so I really hope that the Elite will continue. You just talked about that magic that you all seem to have. It appears in the studio, you all seem to have a great connection with each other. Yeah. And the crowd also saw that as well on the main stage.
can you explain that magic that is between all of you? It's just brotherhood. No, it's actually, we've known each other for 10 years. Yeah, 10 years. And that's, I think between all the artists that we know, these are the ones we talk the most to, and we've just been buddies. And we like to make fun of each other all the time, so that magic is, and that's how the magic happens. This year's theme of Reverse is power of perception. So the art of looking of things in perspective. I'm going to count to 3, and then I want you all to point individually to the one who has the most perspective of all, like the art of sight, perspective, the one that will always have the overview. So I'm going to count to 3. 1, 2, 3. Pointing at Marcus, right? But tonight the perspective is a bit like cloudy, or it will go downhill from now. One more time. I'm going to count to 3, and I want you to point at the one who has the least perspective, like the least sight, who is always a little bit chaotic. Do you still want us to perform together, or? Okay, let's count to 3. 1, 2, 3. That's our manager, Ryan. That's Ryan. Well, guys, we really enjoyed your first performance as the Elite. We can't wait for more, and see you at the next event. Thank you. Thanks, man. Reverse. Ja, ze zijn hier backstage bij Reverse en we zitten met de enige echte Devin Wild. Dion, vertel, jij hebt natuurlijk net je première gehad met de Innegame hier op Reverse. Hoe was het? Ik vond het heel vet, man. Eerste keer de nieuwe live act, eerste keer andere invulling qua muziek, weet je. En het was even weer een nieuwe ontmoeting met het publiek, zeg maar. Het was gewoon alsof je weer voor het eerste keer voor het publiek stond. Zo voelde het gewoon even. En dat maakte het op zich ook wel spannend. Maar wel echt heel vet. En hoe reageerde het publiek? Zover ik kon zien ging het op bepaalde edits wel heel goed. Maar gewoon, er was gewoon een goede vibe, weet je. Soms waren er wel platen dat mensen even dachten, oh oké, wacht even, hier moet ik even inkomen, weet je wel. Maar soms als het dan gewoon losklapte, weet je wel, dan ging iedereen ook meteen weer voluit, dus dat was echt top. Leg even uit, waar staat de Innegame? Waar staat het eigenlijk voor? In 1 minuut? Het liefst wel, het liefst wel. De Innegame is eigenlijk, je hebt de oppervlakte, onderwereld, bovenwereld. Bovenwereld is wat je van Devin Wild al kent. En de Innegame is eigenlijk alles wat daar zich onder de oppervlakte zich afspeelt. Vandaar ook die hele look en feel met de lava en met de steen. Ja, het is hier natuurlijk de première geweest op Reverse. Waarom was Reverse voor jou de uitgelegen kans om de Innegame te premieren? Sowieso het begin van het jaar, gelijk een frisse start. We wilden het ook gelijk nu lanceren. Lotto is sowieso een hele mooie locatie. Je hebt eigenlijk gewoon een arena, je hebt gewoon best wel een groot publiek. De stage is top, weet je. Dus het is eigenlijk best wel een goede, ik wil het dan geen testlocatie noemen, maar... Vuurdoop. Ja, sluit me bij jou aan. Ja. Klinkt in ieder geval als een geslaagd debuut. Dit is natuurlijk ook je 3e keer op Reverse. Kun je wat over Reverse vertellen? Wat vind je van dit evenement? Kei vet. Nee, ik vind Reverse zelf altijd heel vet. De vibe is altijd goed. Een van de dikste feesten in België. Ik heb dan de allereerste keer Lotto gedaan, daarna Sportpaleis en nu weer Lotto. En je kunt eigenlijk ook niet zeggen dat of de Lotto is vet of de Sportpaleis. Want het is, allebei heeft het zo zijn eigen vibe. Zo'n Lotto is wat intiemer, weet je wel, maar heb je wel weer een hele, nou, op zich een ondergrondse vibe. Kan je hier dus goed neerzetten. En zo'n Sportpaleis is natuurlijk groot. Dus het heeft weer een hele andere vibe. Maar allebei even vet. Dus volgend jaar gewoon de Innegame in het Sportpaleis? Deze fans, volgend jaar Innegame, Sportpaleis. Fuck the sea, coming straight from the underground. Underground. Nou, vannacht is het wel veilig om te zeggen dat je ogen en oren tekort komt hier op Reverse. Echt, die show die is zo ziek, over elk detail is nagedacht. En dat met technieken waarvan ik dacht dat ze niet bestonden op festivals. Nou, Reverse, hartstikke bedankt voor een fantastische nacht en tot de volgende. Later!